Nou ja, je ziet het wel, de hele camper is uit elkaar gebarsten. En één bonvuur, zo'n vuur, man. Hoi, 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 hoi. Ja, dan krijg je emoties, hè? Ja, je beleeft het weer, hè? Dan kan ik wel janken, jong. Ja. Een kanaal, net verschrikkelijk. En de stikken lijnen werkelijk alle kanten uit. En ik ben er uitstoot en mijn man roepen en het beste nog. En hij joeg, goddank joeg hij antwoord. Ik heb het nog heel moeilijk mee. Het is ik nog vaak nachts dat ik wekker wil ervan. Het is gebeurd en we moeten verder. Mijn longen zijn haast gebarsten. Ik snap nou nooit dat die auto niks had. En dat de ramen niet in zaten. Ik weet dus niet of ze oneerlijk gehandeld hebben, dat weet ik niet. Maar bewijs is niet geleverd. En de experts die kunnen er ook niet uitkomen. Dus ik heb vorige week een geld van de verzekering gebeurd. Maar het is een hele gedonder geweest met die beide verzekeringen heen en weer wie nou uitbetalen moest. Dat bedrijf of hun. Nou, dik 10 weken na de explosie stiet er weer een orencamper op de oprit. Dat is hem. Nou is het wel donker natuurlijk, want ik heb het nog niet aangesloten. Want ik zou er morgen weer mee bezig. Maar met de gazerij, ja, dat is wel even een probleem om daarin te schakelen. Nou, het hier voor mij nog wel even wachten kent. Ik ben er nog net op daar. Nee, echt net. Ik maak hier echt nog even tijd voor hem. Dat is onvoorstelbaar. Ik had wel een engeltje op mijn schouders hoor. Wel 2. Dit is zo onwerkelijk. Dit kun je net begrijpen. Jammer voor die camper, hè? Ja. Heel zonde. Hij is zo mooi. Ik vond die rondzet ook zo prachtig. Ja. Ja. Het is niet anders. Wij zijn er nou. Ja, dat is het belangrijkste. Hè? Ja.